Maandag 6 december om 12 uur 's nachts opende Game Mania op het Stadshart haar deuren voor de verkoop van alweer de derde uitbreiding op de immens populaire computergame World of Warcraft. Enkele tientallen liefhebbers trotseerden de kou en stonden al ruim van tevoren te wachten om een exemplaar te kunnen bemachtigen. Het is eigenlijk gewoon een gigantisch spel. 13 miljoen mensen op aarde spelen het. Ja, het is gewoon lachen als je het gaat spelen. Mensen die hebben zoiets van, waarom sta jij nou eigenlijk om 12 uur hier in die ijskou? Maar ja, als je het pas echt hebt gespeeld, dan snap je wel van, het is wel lachen. Hey, gefeliciteerd man. Yes, dankjewel. Eindelijk binnen? Eindelijk binnen, ja. Heb je er lang op vreugd? Ja, ik heb hem 3 maanden geleden besteld, dus absoluut. Ja, ja. Precies om 12 uur open. Ja, zeker, zeker. Ja, grote gebeurtenis. Iedereen staat te wachten, hè, dus... Ja. Heb je personeel zover gekregen om 12 uur... Ja, dat is niet zo moeilijk. Die vinden dat hartstikke leuk. En het is niet de eerste keer. Een paar weken geleden hadden we ook al een nachtopening, dus...